Het is vandaag precies 2 jaar geleden dat we geëmigreerd zijn naar Frankrijk. Dat is wel een feestje waard. En nou, ook wel een filmpje natuurlijk. En ja, het is wel grappig als je dan 2 jaar in een ander land zit. Dat je ziet dat de seizoenen daar ook heel verschillen. Dus zeg maar, de ene lente is de andere niet. Dit jaar hebben we heel veel regen gehad. In april, mei geloof ik. En ja, dan ziet het er gelijk weer heel anders uit. Heel hoog gras. Bijna net zo hoog als ik gegroeid. Dat is 1,82 meter. De oude voortent staat er nog perfect bij. Daar wonen we dus ook al bijna 2 jaar in. En de caravan natuurlijk doet het ook nog steeds goed. Oh, kijk, Sander zit. Was het wel. Oh, ik moet even oppassen met mijn spullen, anders wordt de was vuil. Die wordt ook gedaan vandaag. En nou, we hebben natuurlijk 2 jaar geleden besloten om off-grid elektriciteit te doen. Dat wilden we graag, maar dan na de verbouwing. Maar omdat het EDF zo lang op zich liet wachten, dachten we van nou, dan doen we het nu maar. Dus daar is best wel veel tijd in gaan zitten. En geld natuurlijk. En ja, dat betekent dat we voorlopig nog niet in de schuur kunnen wonen. Hier. We dachten natuurlijk van 2 jaar geleden, nou, over 2 jaar zitten we wel in de schuur. Nou, dat zal nog wel even duren. Ja, eigenlijk maakt het niet zoveel uit. Het is gewoon, ja, we kunnen het goed vinden met elkaar in de caravan. Wat heel belangrijk is natuurlijk. En ja, we nemen het eigenlijk steeds meer zoals het komt. En ik denk dat dat ook de bedoeling is. Je wil niet een leven van prestaties. Je wil gewoon lekker leven. En de dingen doen waar je naartoe hebt geleefd. Maar afgelopen tijd hadden we wel het idee dat we een beetje in een ik vertrek aflevering terecht waren gekomen. Natuurlijk heb je dan het confinement of de lockdown. Die toch wel, ja, op een gegeven moment kan je geen spullen meer kopen. En het was net eigenlijk weer de tijd om aan het dak te beginnen. Dus dat was wat later. En zie je daar dat gat daar? Daar kwamen we pas geleden, was Sander dus echt met het dak verder. En er kwamen er allemaal hoornaars uit. Dus we zijn bang dat daar een hoornaarnest zit. En je mag niet 5 meter, binnen 5 meter komen van die hoornaars. Want dan worden ze agressief. Voor de rest zijn het hele aardige beesten eigenlijk. Ze kijken je een beetje aan. Ze vliegen een beetje om je heen. Maar je mag niet te dichtbij komen. Dus we zijn, ja, dat moet eigenlijk in december gebeuren dan. In januari. Dan is alleen de koningin zit nog in het nest. En tot die tijd ja, gaan we wel een stukje verder opschuiven. Dan gaan we daar verder. Maar het probleem is natuurlijk dat, ja, er zit daar ook de elektriciteitsinstallatie. Dus het moet wel weer een beetje dichtgemaakt worden voor de regen. En daarnaast was het nog zo dat Sander vorige week was lekker nasi aan het opbakken. Want dat was van de vorige dag, ja. En de pindasaus op bain-marie. En toen kreeg hij heet water over zijn voeten heen. Dus ja, dat is een aardige brandwond geworden. En ik kan ook even niks doen. Gaat nu alweer iets beter. De overburen, dat is een imker, die zei je moet er honing op doen. Die man is ook brandweer, dus die weet het wel. Nou, dat heeft Sander gedaan en dat werkt eigenlijk heel goed. Nu doet hij dat niet meer, maar in het begin het werd gewoon echt, het vocht uit de honing werd zo in zijn voet gezogen. En ja, dus het gaat zo zijn gangetje met ups en downs zou je kunnen zeggen. Net als normaal. En we proberen gewoon van elke dag een mooie dag te maken. Kijk, ik heb hier zo een paar mooie stokroosjes neergezet. Het is toch ook wel weer heel anders, een beetje kleur. En ons volgende project is naast het dak om de elektriciteitsinstallatie, de off-grid elektriciteitsinstallatie om te bouwen. Daar is Sander heeft alle voorbereidingen al gedaan. Alle accu's opnieuw aangesloten. Kijk, nou hoor je de wasmachine, die draait met de generator. En hij heeft de schakelborden gemaakt, de loodaccu's opnieuw aangesloten. En volgende week neem ik 2 weken vrij van mijn werk, want ik werk hier gewoon als tekstschrijver voor Nederlandse klanten. En dan gaat hij het ombouwen en dan wordt het een stuk simpeler. Dan kan ik het ook bedienen. En dan zit er een laadregelaar tussen, die het allemaal elektronisch regelt, want dat doet Sander nu eigenlijk. Dus die loopt, 's ochtends maakt hij alle accu's dat ze in balans zijn. Maar ja, als ik ga gebruiken op de ene groep, dan moet de andere groep ook in balans zijn. Dus ja, het kost allemaal nu wat meer tijd.
Maar ja, als je A zegt, dan moet je ook B zeggen. Dus ja, stroom is belangrijk, dus daar besteden we dan veel tijd aan. Maar hopelijk komt dat dus over een paar weken goed. En ik dacht, nou voor een geintje, ik zet even een pompoen op de mesthoop. Hè, die we uit de schuur hebben gehaald in het begin. En die groeit als een tierenlier. Dat is echt niet normaal. Dat worden wel wat pompoentjes, denk ik. Ja, die mesthoop, daar hebben we al voor 2 moestuinen. Dus ook een ander echtpaar, een Engels echtpaar, die krijgt ook altijd mest in het voorjaar. Of altijd, is nu 2 keer gebeurd. Nou, we hebben nog wel even te gaan. Dus voorlopig eten we nog wel volop groente uit de tuin met de mest uit de schuur. Nou, dat was het weer. A plus!